Dit is de BMW 114i, de laatste uitbreiding van de huidige 1-serie. Wat verbruik betreft komt een auto aan, hier zegt hij op zijn display, 6,8 liter per 100 kilometer. Dus enkel probleem. Wat dat betreft is wie een 1-serie overweegt, de aanschaf van deze 114i. BMW concurreert te maken hebben maar waar vorig jaar een nieuwe oplage van gekomen is in een segment dat ineens enorm vernieuwd is, want er is ook een nieuwe Audi A3 A-klasse die veel meer in dit hatchback segment nu opereert en Volvo doet een duit in een zakje met de nieuwe V vanuit. Een andere auto in zo'n BMW 114 stapt, of willekeurig uit de andere eens heen, aan het onderstel wat natuurlijk helemaal top is. Qua functionaliteit heeft BMW de 1-serie prima voor regel. Matig de achterbank gebruikt, waar voldoende plaats is voor twee volwassenen, en zeker ook voor drie kinderen, niet kiezen voor een 3-deurscarrosserie. Dus alleen omdat dat een nieuwe carrosserie variant is, die 114i is natuurlijk ook gewoon als 5-deurs te kopen. Die 114i die stelt eigenlijk meteen een vraag. Hoe ver kan BMW gaan qua downsizing en minder vermogen? Ten opzichte van de al bestaande 116, 118 of 120. Nu lijkt het wellicht 14. Een 1,4 liter motor heeft, maar dat is absoluut niet het geval. Onder de relatief lange motorkap huist dezelfde 1,6 liter, maar ook uit de reeds bestaande motorvarianten van deze nieuwe 1-serie die vorig jaar op de markt kwam. Het vermogen is alleen wat getemperd, maar wat blijft er in. In principe voor dat deze BMW 114i een prima auto is. Je mist aan vermogen en aan souplesse en trakeurig netjes een zesbak. En alles is natuurlijk te doen om het verder terugdringen van de CO2-uitstoot en het brandstofverbruik. Waar dat element niet meespeelt. Nou, dat heeft BMW prima voor elkaar. De prestaties zijn uitstekend.